So hi guys, ik heb het in mijn bak gekregen, maar ik ga het nou €5 wat ik doe. Zo, ik weet niet waar ik mijn telefoon zit. Zo guys, ik ga het proberen. En ik heb mijn zusje tekens gekregen van mijn schoenen voor gekocht. Zo jullie nemen dus mijn schoenen weg en echt naar begint. So guys, ik heb die t-shirt gekocht. Mijn dat is mijn t-shirt. Beauty, beauty, beauty. Ik red. My first beauty. Guys. Doe maar net over. Het is alles nieuw. Alles guys. Dan ik denk dat ze slaapt. Als ze slaapt, ze slaapt dan. Ze slaapt toppie. Maar wie luistert dan? Dat ze slapen. Dat ze slapen. Ik had hem nou. Ik kan niet doen. Ik ga. Dan kan ik er go. Dit wil laatste goed worden. Dat is het grootste wat ik heb in face. Ik ben niet koppelen. Dit is een cactus. Cactus. My shoes is bye.